LA, picked it like a chicken bone, and they think I'm half insane. Mom, look what they've done to my brain. Wish I could find a book to live in. Wish I could find a good book. Cause if I could find a real good book, I'd never have to come out and look at it. Look what they've done to my song. Na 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 na. Of the ride. In de kroeg, ergens in Amsterdam, zat aan de bar met een glas een oude wijze man. Hij zei dat hij nog maar een paar dagen had. Dus pak het leven, pak alles en ga mee op pad. En hij zei: alsof de morgen niet bestaat, leef. Alsof het nooit echt af is, leef. Pak alles wat je kan en ga, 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 ga. Pak alles wat je kan en ga, ga. Waar zijn mijn witte etiket? Wat soms zit is mijn verleden, maar toch denk je dat ik leef klak. Ik ben een goede jongen, maar ik hossel voor mijn money. Ik had geen money voor een drankje en dat voor te vonden. Je zag me lachen om je grappen, kill, je bent een dummy. Nu ga ik dit het aan, ik roos voet in mijn tummy. Nu ben ik al voor jullie niggers, kom mij niks meer vragen. Ik was belasting, wie is op niggers, nergens om te klagen. En zo dan mijn brada eus, hij weet niet van vertragen. Ben van het oosten, ik kom direct tegen in de lagen. Zeker kan jij tof doen, zeker kan jij komen testen. Maar ik wat wil je, ben je mama, wat je wel. Meer dan gewoon vertier op het water bij de Almeloze Watersportvereniging aan de Buitenhaven Westzijde zaterdag. Wat was er aan de hand? Wij organiseren vandaag een open dag om de omgeving eens even duidelijk te maken dat hier een jachthaven is. We hebben begrepen dat in Almelo en omstreken dat nog niet zo bekend is, al bestaan wij al bijna 80 jaar. Hoeveel schepen liggen hier? Wij kunnen ongeveer 130, 140 schepen kwijt. En ik denk dat we bijna vol liggen op dit moment. En hoe lang is deze locatie al beschikbaar? De locatie is beschikbaar vanaf 1938. Dus in september bestaan wij 80 jaar. Wat is er allemaal te doen vandaag? U kunt hier bezoeken een nautische markt. Allerlei dingen die verkocht worden op het gebied van boten en nautische toestanden. Mensen kunnen, zoals hier achter mij, een rondvaart maken met een aantal boten. De Almeloze Praam is aanwezig.
waar ook mensen een rondvaartje mee kunnen maken. Verder kunnen ze genieten van het terras met een drankje, een hapje en alles wat erbij hoort. En genieten van het watersportgebeuren. Daar moet je van genieten, hè? En daar moeten ze zeker van genieten. En denk nog steeds meer. Maar ze zijn ook hier ontwikkeld. Nou, dat is wat Benchmark is. Complete producten die wij toeleveren aan klanten. Goed, ik ben enthousiast over dit project. Ik denk dat, ik heb van Jan gehoord dat het hele team enthousiast is over dit project. Want Jan is voor mij het geweten van het project. Die heeft al het harde werk verzet dat we hier met z'n allen staan. En dat Benchmark daarop eigenlijk gelijk enthousiast reageerde. En zei van, wij willen wel meedenken in jullie casus en wij kunnen daar ook wellicht wel wat in betekenen. En waar gaat het dan al om? Kunnen wij de besturing van de rioolgemalen en de schuiven verbeteren door ze zelf lerend te maken? Oftewel, kunnen wij de techniek inzetten om het vraagstuk dat er ligt beter te maken, CQ, op te pakken met elkaar? De doel van deze samenwerking is een onderdeel van FieldLab Camino. FieldLab Camino gaat over het realiseren van 100% voorspelbaar onderhoud op de infrasector. Het project, de samenwerking die we hier binnen Almelo aangaan, is één van de initiatieven binnen dit FieldLab. En vandaag hebben wij het contract ondertekend waarmee we gezamenlijk gesproken hebben dat wij deze samenwerking aangaan. En dat wij gezamenlijk het initiatief rondom Smart Maintenance op gaan zetten. Ik was op zoek naar een case waarbij wij onze nieuwe innovaties kunnen gaan uitproberen op het gebied van slim onderhoud, kunstmatige intelligentie, werken met cloud diensten. En we kwamen eigenlijk, toen we in gesprek kwamen, vrij snel tot de conclusie van dat kan heel mooi op elkaar aansluiten. Ja. Dus met het idee wat wij hebben is dat we het op basis van kunstmatige intelligentie het hele rioolsysteem kunnen gaan verbeteren in Almelo. Dus, en dat betekent minder water op straat als het hard gaat regenen. Dat we wat aan preventief onderhoud kunnen doen en ook eventueel aan energiebesparing door pompen iets later te laten beginnen of dat soort mogelijkheden. Ik ben degene die de zware heeft aangeslingerd dit project. We hebben uitnodiging gehad van World Class Maintenance. We hebben daar onze casus gepresenteerd dat we onze riolering willen verbeteren. En toen kwam de firma Benchmark, die was gelijk enthousiast hierover. Die wilde graag met ons meedenken over dit project. Nou, nu hebben we de samenwerking ondertekend. En we hopen nu dat we straks een slimmer en beter rioolstelsel hebben. Ja. De kunst kwam aan bod bij de Twentse Lente in de vorm van een lange reeks kraampjes met allerlei kunstvormen. Slingerde de eerste editie van Kunst in het Park zich langs het Kolkje over het Kerkplein en eindigde op de Herengracht bij enkele open ateliers van Almeloze kunstenaars. En hoe zou u uw beroep willen noemen? Handgesneden kaarsen. Ja, eerst maak ik de gietvorm, de basis. Daar dompel ik verschillende kleuren warme paraffine in, 20, 30 keer achter elkaar. En na dompelen moet ik meteen beginnen snijden en vormgeven. Als je snijdt, krijg je de kleuren terug, omdat je verschillende kleuren gedompeld hebt. En van buitenkant heb ik ook gelakt. De lak geeft een mooi effect en beschermt van de zon, van de warmte. Dus je kan dat jarenlang bewaren als een mooie decoratie. Hoe lang duurt het voor je zo'n kunstwerkje voor elkaar hebt? Alles bij elkaar duurt 2 uur, binnen 2 dagen. Eerste dag gietvorm voorbereiden, en volgende dag dompelen en snijden. Thank you.
Het festival is geopend. Ik ben op zoek naar het hele, maar mijn oog ziet altijd de rafel. Mijn verlangen naar het volmaakte wordt telkens verstoord door de aantrekkingskracht van het onvolmaakte.